Goedendag iedereen. Welkom bij alweer een nieuwe show. Boordevol met nieuws van bij ons. Ook van mijn wegen een goedendag. Willy? Ja, Mariette? Ik heb een soort, hè? In oudejaarsavond. Want dan is het bijna nieuwjaar. Maar Willy? Ja, Mariette? Weet je wat ik spijtig vind? Nee, Mariette. Zeg het mij eens. En wel, Willy, dat er geen vuurwerk meer mag worden afgestoken. Mariette, ho, stop! Oudejaarsavond. Het is nog maar pas begin december geweest. Sinterklaas is nog maar pas voorbij. En Kerstmis moet nog komen. En daarbij, vuurwerk, Mariette. Ben je nu helemaal gek geworden? Denk AUB eens aan alle dieren en zo. Ja, Willy, dat is wel waar. Mariette. Ja, Willy. Gelukkig heeft Camille wel een liedje. Dat vuurwerk heet. Zing je mee? Ja, Willy, ik zing mee. Dan moeten we eventjes de tekst opzoeken, Mariette. Eventjes geduld. Ja, gevonden, Mariette. Al wat ik wil zijn, al wat ik heb meegemaakt. Elke dag, elke lach, elke traan heeft mij tot mij gemaakt. Soms voelde ik me klein, als het weer een tegen zat. Met elke hoop, elke droom, elke kans. Die is uiteengespaard. Maar mijn hart zei oh. Maar mijn hoofd zei nee. Dat jij de weg wist naar een nieuw begin. Maar mijn hart zei oh. En mijn hoofd zei nee. Een eindeloze tweestrijd binnenin, want mijn hart zei oh, maar mijn hoofd zei nee.
dat jij de weg weet naar een nieuw begin. Maar mijn hart zei oh, en mijn hoofd zei nee. Een eindeloze twistrijd tussenin. Voor het eerst in mijn leven flitst er vuurwerk door me heen. Oh, ik leef voor jou. Voor het eerst in mijn leven vallen sterren voor op twee. Oh, ik leef voor jou. Vuurwerk, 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 vuurwerk om me heen. Vuurwerk, vuurwerk, vuurwerk om me heen. Het is een avontuur, maar toch ben ik niet meer bang. Ook al lijkt het als jij naar mij kijkt, alsof mijn hart ontvlamt. Een leven vol vuur, de kosmos staat in brand. Want elke keer je je vuurwerk lanceert, kleurt de hemel diamant. Maar mijn hart zegt oh, maar mijn hoofd zegt ja. Ik voel de vonken knallen binnenin. Mijn hart zegt oh, maar mijn hoofd zegt ja. Ik zie de bliksem, slaat weer in. Vuurwerk, vuurwerk, vuurwerk om me heen. Vuurwerk, vuurwerk, vuurwerk om me heen. Vuurwerk, vuurwerk, vuurwerk om me heen. Voor het eerst in mijn leven flitst er vuurwerk door me heen. Oh, ik leef voor jou. Voor het eerst in mijn leven vallen sterren voor ons twee. Oh, ik leef voor jou. Vuurwerk, vuurwerk, vuurwerk om me heen. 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 Wij zijn de bende van Arsene en wij gaan iedereen een tjoef op een muil geven. Maar wat is dat hier? Maar wat is dat hier? 350.000 kilogram vuurwerk. Yes! Hier kunnen we een leuk feestje mee bouwen. En met de DJ van de trouw van Saskia.
Van de trouw van Saskia en Bjorn is dat een top idee. Voor een oudejaarsavondfeestje. En dan nodigen we iedereen uit. Willy, Marietje, meneer de Nelien. Dat is nog beter dan iedereen een toef op een muil geven. Ja, ja, dat is nog beter dan iedereen een tube op een muil geven. ...350.000 kilogram vuurwerk! Yes! Daar kunnen we een leuk feestje mee bouwen! En met de DJ van de trouw van Saskia en Bjorn is dat een top idee! Voor een oudejaarsavondfeestje! En dan nodig ik iedereen uit! Willy en Marietje, meneer de Nelien... Ik ben de flauwe plezante! En dat vuurwerk! Dat klopt harder dan mijn poep toeter. Ah nee hè, flauwe plezante. Wij zijn de Bende van Arsene. En jouw topidee was ook ons topidee. Ga jij maar verder met je toet. Toe te spelen. Politie Zappelaren, hoort u mij? Zappelaren, politie Zappelaren, luister, luid en duidelijk. Ho, stop. Flauwe plezante. Ga eens ergens anders met je toe te spelen. Zie je niet dat wij van politie Zaffelaren hier druk aan het werk zijn? De flauwe plezante, dat ben ik, ja. En gaan jullie maar verder met iedereen een joep op een muil geven. Ha. 350 kilogram vuurwerk. Dat is wel beter dan mijn brandalarm. Yes, daar kun je een leuk feestje mee bouwen. En met de DJ van de trouw van Saskia en Bjorn is dat een top idee voor een oudejaarsavondfeestje. En dan nodig ik iedereen uit. Willy, Marietje? Meneer de Nelien? Ah nee, Lindsay, wij zijn de Bende van Arsene en de flauwe plezante. En jouw topidee was ook ons topidee.
Ga jij maar verder met je brandalarm spelen, Lint. Lintie. Lintie, moet je weer op het brandalarm drukken, ja? Nu moet de brand weer komen. Lintie. Ik heb een top idee. Dan organiseren we het toch. Gewoon samen. Met Orval en Toosjes met zalm. En... Dat is inderdaad een top idee. 350 kilogram vuurwerk wordt door politiezaffelaar in beslag genomen. Ho, stop. Dit feestje kan spijtig genoeg dus niet doorgaan. Het spijt ons. Regels zijn regels. Safety first, hè. Veiligheid eerst. Ja, maar politiezaffelaar. Als we jullie uitnodigen op ons feestje en jullie mogen zoveel toosjes met zalm eten en zoveel orval drinken als jullie willen. En tegelijkertijd ook als dekmantel voor de security en veiligheid van ons feest mogen zorgen. Omdat jullie dan zo gezegd aan het werk zijn, dan is er toch geen probleem. Krijgen we dan ons vuurwerk terug? Allee, het is goed. Voor een keer zullen we het door de vingers zien. Omdat jullie het zijn. Maar de volgende keer... Ja, Mariette. Wij worden blijkbaar uitgenodigd door de Bende van Arsene en de Flauwe Plezante en Lintie op een oudejaarsavondfeestje met Orval en Toosje met zalm. En 350.000 kilogram vuurwerk. En zo. En iedereen is daar dan aanwezig. Meneer De Nelje, politie Tafelaren en de DJ van de trouw van Saskia en Bjorn. Mag draaien. Kom je mee, Willy? Ja, Mariette, ik kom mee. Maar weet je wie veel van feestjes kent? Nee, Willy, vertel het mij eens. Ah wel, Mariette, de buurvrouw. Die van hiernaast, die nemen alleen maar drugs. Maar niet mijn kleine hoor, nee, die doet zoiets niet. En dat is vandaag. Vandaag komt meneer De Nelje op bezoek. En dat is vandaag. Vandaag komen we net in op het doek.
Vrees niet, aardlingen. Ik ben het, meneer de alien. En ik werd uitgenodigd op dit oudejaarsavondfeestje. Kerstfeestje, oudejaarsavondfeestje en nieuwjaarsfeestje. Door Willy en Mariette. Ik heb gehoord dat hier Orval en Toosjes met Zalm zijn. En Orval en Toosjes met Zalm. Dat lukt een alien al een keer, Gere. Maar daarna moet ik terug naar mijn planeet. Tot ziens, wil je, Marietje? Tot ziens, meneer Irelia. Ta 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 ra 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 ta ra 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 ta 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 ra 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 ta ta ra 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 ta ta ra ra ra. Willy, de DJ begint platen te draaien. Despacito, ga nou vanavond naar de disco. Niet naar de McQueen, want dat is een risico. Nee, we gaan naar een kerstfeestje, oudejaarsavondfeestje en nieuwjaarsfeestje. Want daar is een disco. Despacito. Ga je niet met ons mee naar de disco, niet naar de McQueen, want dat is een risico. Nee, we gaan naar een kerstfeestje, oudejaarsavondfeestje, een nieuwjaarsfeestje, want dat is, daar is een risico. Despacito, nee, ik ga niet mee naar de disco, niet naar de McQueen, want dat is een risico. Nee, ik ga niet mee naar dat risico. Despacito, ik moet nog even naar de Brico en kijken naar die van kampioen en Pico. Daarom ga ik niet mee naar het disco. Despacito, kom toch met ons mee naar de disco. Niet naar de McQueen, want dat is een risico. Nee, we gaan naar het kerstfeestje, oudejaarsavondfeestje en nieuwjaarsfeestje. Want daar is een disco. Despacito, je kan toch ook een andere keer naar de Brico. En kijken naar die van kampioen en Pico. Kampioenen, dat is toch herhaling en al lang gedaan. Je moet naar ons mee feesten gaan. Despacito, ik ga wel een andere keer naar de Brico. En kijken naar die van kampioen en Pico. Kampioenen, dat is toch herhaling en al lang gedaan. Ik kom met jullie mee feesten gaan. Despacito. Ik moet nog even naar de nachtwinkel. Ik kom terug te Bito. Dan kom ik met jullie mee naar dat disco. Despacito. De kampioenen, wij zijn de beste van het land. De kampioenen, 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, kampioen zijn het plezant.
Hey! Hey, zeg Willy! Wat doet sociaal incapabele Michiel van de ideale wereld hier plot op dit feestje? Is die misschien de weg kwijt? Ja, hallo Willy en Mariette. Hallo sociaal incapabele Michiel. Wanneer kunnen we u helpen? Ja, ik heb een prachtig verhaal te vertellen. Ik ben eindelijk terug vrijgekomen. Uit de iPad waarin ik vast zat. Want ik zat vast in de Camilla-reclame. Campagne van GBC. En het is allemaal vorige week begonnen. Oh, wat prachtig die Camilla-wereld van GBC. Prachtige gedetailleerde decors. Om de 10 minuten een optreden van Camille. Zoveel blije kinderen. Het optreden is hier al even gedaan. Maar ik zat daar als enige, vast in die iPad. En ik kon er niet uit. Als ik hier dan toch vast zat, in die iPad, dan moest ik er maar het beste van maken. Dag 7. Het besef sluipt binnen, ik stond er alleen voor. Ik tegen de digitale natuur. Ik ken de elementen als een god. Toverde ik vuur en warmte. Dag 26. Vanaf nu moest ik niet meer leven. Ik moest overleven. Een knagende maag en de eenzaamheid. En enige metgezellen. Ik moest een oplossing vinden, maar ik wist niet wat, hoe en waar. Ik moest eten wat de digitale natuur mij te bieden gaf. Of toch niet. Een andere verloren ziel in deze digitale wereld. Een vrouwelijke metgezel. Yes, eindelijk contact. Misschien konden we samen wel op zoek gaan naar een oplossing. Om eten en drinken te vinden. En misschien ook een oplossing vinden voor een slaapplaats. En misschien ook om uit deze digitale wereld weg te kunnen gaan. Weg uit deze iPad. Maar als we dan toch samen vastzaten in deze digitale wereld, in deze iPad, en misschien wel tot iemand ons zou vinden en komen redden, of misschien niet, misschien zaten we wel hier wel voor altijd vast, dan kunnen we misschien in deze digitale wereld verliefd worden en trouwen en digitale kinderen maken. Dan had Camille nog veel meer fans in haar digitale wereld. Dag 57. Ik heb ruzie met mijn vrouwelijke metgezel. Zij ging in haar deel van deze digitale wereld en ik bleef in die van mij. De eenzaamheid wordt stilaan ondraaglijk. Maar voor alles is een oplossing. Ik houd mij bezig met digitale stenen te schilderen. Met digitale verf. Dag 137. Op een van deze stenen schilderde ik het gezicht van Camille. Ik zocht in deze digitale wereld mijn vrouwelijke metgezel. Opnieuw. Op. Want samen met haar wil ik de wereld delen, maar niet deze digitale GBC Camille wereld, want deze heeft niet meer te bieden voor mij. Sorry Camille. Als een digitale Columbus wou ik nieuwe horizonten ontdekken. En dus maakten mijn vrouwelijke metgezel en ik samen een vlot, waarmee we op de digitale zee zouden varen, tot we uiteindelijk samen uit deze digitale wereld en uit deze iPad weg zouden geraken. En zo ben ik uiteindelijk terug vrijgekomen uit de digitale wereld en uit de iPad waarin ik vast zat. Ik weet het, het is een ongelooflijk verhaal. Dat zal wel zijn, ja.
Het is een ongelooflijk verhaal. Dat zal wel zijn, ja, mannetje. Wij van politie Tafelaren denken dat jij dit verhaal vertelt omdat je een beetje te veel gedronken hebt. Het is bijna kerstmis, oudejaarsavond en nieuwjaar dus. Dat kan best wel zijn dat je te veel hebt gedronken. En dus geloven wij hier helemaal niets van. En zouden we je eigenlijk moeten meenemen naar het politiekantoor voor openbare dronkenschap. Maar omdat je een alcoholtest hebt laten doen en daaruit blijkt dat je niets gedronken hebt en de buurvrouw kan bevestigen dat je geen drugs genomen hebt, daarom zullen we dit voor één keer door de vingers zien. Omdat we je verhaal geloven. En omdat we hier moeten werken op dit oudejaarsavond, kerstfeest, nieuwjaarsfeest. Maar de volgende keer welkom op dit feest. Eet en drink, maar zoveel je wil. En zeg hetzelfde tegen je vrouwelijke metgezel. Ja, Mariatje. Vind jij niet dat sociaal incapabele Michiel er een beetje uitziet als iemand die heel erg lang op een onbewoond eiland is geweest? Ja, Mariatje. Nu je het zegt, ja. Willy, speciaal voor sociaal incapabele Michiel en zijn metgezel vroeg ik aan de DJ op een onbewoond eiland aan. Zing je mee? Willy? Ja, Mariatje, ik zing mee. Ik zing mee, maar eerst moeten we de tekst opzoeken. Gevonden, Mariatje. Nu kunnen we zingen. Op een onbewoond eiland loopt niemand voor je neus. Ja, je voelt je er blij, want lekker leven is te leus. Geen pietje pech, want je hoeft er niets. Valt er niets van je fiets. Lig op je luie huid de wiets. Drink met je billen bloot melk uit een kokosnoot. Je wordt vanzelf groot. Op een onbewoond eiland zijn alle dagen fijn. Op een onbewoond eiland, daar zou ik willen zijn. Op een onbewoond eiland loopt niemand voor je neus. Ja, je voelt je er blij, want lekker leven is te leus. Geen pietje pech, want je hoeft er niets. Valt er niet van je fiets, ligt op je lei, je had een wiets. Drink met je billen bloot, melk uit een kokosnoot. Je wordt vanzelf groot, op een onbewoond eiland. Zijn alle dagen fijn. Op een onbewoond eiland.
daar zou ik willen zijn. Ik heb vanmorgen al voor dag en dauw een pinaise in mijn voet. Marmelade op mijn linkerbouw, mouw. Eet te zacht, ik word niet goed. En toen ik mijn fiets besteeg, je raadt het reeds. Mijn banden, mijn beide banden leggen leeg. En de tram die ik toen nam, bleef steken in de steeg. Op een onbewoond eiland loopt niemand voor je neus. Ja, je voelt je er blij, want lekker leven is te leus. Geen pietiepech, want je hoeft er niets. Valt er niet van je fiets, ligt op je luie harde wiets. Drink met je billen bloot, melk uit een kokosnoot. Je wordt vanzelf groot. Op een onbewoond eiland zijn alle dagen zijn. Op een onbewoond eiland, daar zou ik willen zijn. Moet vanmiddag bij de dokter zijn, spuit je antigriep gehaald. Nou, die vogel deed me reuze pijn, en natuurlijk brak de naald. En toen ik douchen zou, je raadt het reeds, vond ik te krijsen van de kou. Nooit geluk, de geizer stuk, je weet al wat ik wou. Op een onbewoond eiland loopt niemand voor je neus. Ja, je voelt je blij, want lekker leven is te leus. Geen pietsiepech, want je hoeft er niets, valt er niets van je fiets. Ligt op je luie harde wiets. Drink met je billen bloot, drink melk uit een kokosnoot. Je wordt vanzelf groot. Op een onbewoond eiland zijn alle dagen zijn. Op een onbewoond eiland, daar zou ik willen zijn. La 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 la. La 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 la. Mariette? Ja, Willy? Daarna moeten we helaas naar huis gaan. Want het feestje en deze act is helaas alweer gedaan. Oh, Willy! Zo spijtig! Ja, Mariette, ik weet het. Maar ik hoop uiteraard dat iedereen alweer genoten heeft van deze act. En dat iedereen uiteraard blijf kijken naar onze nieuwe acts die online komen. Tot ziens! La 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 la